achtbaan te gaan, zonder dat we een dorst te lessen natuurlijk aan de biese haven. Hè. Tenminste, dat doen wij altijd wel, hè, met de kleine mannen erbij. Hè. Als ze in de spultuin spelen, dan smakt daar een trap is. Heel goed, hè. De maar die gaan we voorbij en we gaan naar Oosterwijk. Hè. En ook terug in de tijd. 1865. Het spoor gaan ze doorgetrokken naar Oosterwijk. Voorheen, ja, eigenlijk naar deur, hè. Via Haren, ook naar Boksel. Die geen kaart op, hè. En die mensen waren niks gewend. Hangen geen stoommachine. Die hangen geen stoommachine, hè. Wel bij Van Doren en zo, er stonden al stoommachines bij de textielfabrieken in Tilburg. Maar in Oosterwijk helemaal niet paard en keren. Dus echt waar. En dan ineens gaan ze op een zaterdag in mee. Ze hadden ze wel gezien, dat is al ijzeren latten op het land, op het leggen waren. Dus ja, dat was al aardig. Ze hadden een stationnetje derde klas gezet. Dat was ook al aardig, want ze waren vreten in Oosterwijk. Hoor. Stationnetje derde klas, meer konden niet af. En zo gaan ze, zeg maar, weer ze geconfronteerd. Vooraf gegaan door de Vendelzwaaiers, zeg maar, en de Hermenie. En de pastoor met wij watervatten, zo weer stationnetje en het sportje van Oosterwijk ingezegend. Hart, komt ie aan. Hey. En ik geloof niet dat de wereld nog lang zal bestaan, want kijk tegen zworg, die fratsen is aan. Wie had het vroeger toch gehoord? Door bij Jonne heuren blazen, nou gaan er voor treinen de Oosterwijk rozen. Ze leggen twee ijzeren latten op het land en daarop een machine die verrokt en hard braant. En achter de machine hangen schoon grote keren die vlug als de willig de rails overscheren. En we hebben een sporken in ons. We zijn me toch rijk, nou, we zijn me toch rijk. En je kunt nou naar Tilburg op Boksel, heel vlug, in Duvelse vocht, zowel heen als wel terug. En we hoeven nou niet meer de regen of slijk, met sporken van Oosterwijk. Ratatidikadakadakadiyadadam. Zo zitten in de trein en daar hoorde de fluit. En de tovert de chef dan, dat boeltje mee vooruit. Hij zwaait met een zweep en hij hoeft niet te zakkeren. Hij fluit en je trein gaf een ergens aan te jakkeren. Zijn voerman die hiet er nou voort, machinist of zoiets. Zijn stoker, zijn knecht is hij zwart als een bist. Een chique monsieur met je tang en verbrotjes. Die kijkt naar uw kortjes en hij knipt ze vol gutjes. En we hebben een sporken in Oosterwijk. We zijn me toch rijk, we zijn me toch rijk. En je kunt nou naar Tilburg op Boksel heel vlug. In Duvelse vocht, zowel heen en des makkelijk op terug. En we hoeven nou niet meer de regen of slijk, met sporken van Oosterwijk. Ligt er nog steeds hoor, kom maar kijken. Je kunt nou naar Tilburg voor binnen het half uur. En daar staat zo'n buksje. En dat klopt soms secuur, maar soms kan de reis wel iets meer van u vragen. Als ze eerst nog een koei of een verke van de rails moeten jagen. Och heren, de han ons oului moeten zien. Zo'n keren op wielekeus en dan voor zo'n machine. Wel desse mee zo'n gewoon, ja dat is nog de tweede. Ze zon eerst nog een acte van berouw willen bidden. En we hebben een sporken in Oosterwijk. Want weet maar nooit, hè, toch rijk. We zijn een schone stad, hè, schone stad. Ja, dat is een stad, hoor. Zowel heen als wel terug. En we hoeven nou niet meer. Kan die laden, Johan? Kan die laden? Een sporken van Oosterwijk. Hey, en we hebben een sporken in Oosterwijk. Terwijk. We zijn me toch rijk, we zijn me toch rijk. En je kunt nou naar Tilburg op Boksel, heel vlug, in Duvelse vocht, zowel heen als wel terug. En we hoeven nou niet meer de regen of slijk, met sporken van Oosterwijk. Wat mee? Met sporken van Oosterwijk. Hey.
De Heusse baan, Bokselse baan en kasteel de Nemelaar moest ook een keer geblazen worden, want die had een eigen halte bedongen. Aan staan ze niet over het land goed gemogen. Hè. Die had ze, het was er maar 10 kaaien, zo met je vlag. Hè. Als er een rode vlag zaten, moesten ze stoppen, want dan word je instappen. Lekliekes in Brabant. Hè. Dan gaat er van gewoon, gaat er toch schoon en gaat er toch heel schoon. Hè. Maar ja, van die 7000 waren er 100 uitgekozen. Door de geleerde mensen, die van dialect verstaan hebben natuurlijk. En er, op die nominatie stond toch komt met een wit pen aan ook bij. Maar de Heurnik was eind september, toen Heurnik net pas. Toen waren ze al elkaar 3 weken bezig. Kunnen nog aan, hè? 4 weken al. Toen werd een moment toegemaild van, yo, zou je op het Beeks Trio willen stemmen? Want die zijn genomineerd voor, voor het mooiste Brabants dialectliedje. Ik dacht, dan zou ik toch eerst eens kijken via Brabantseomroepen.nl. En daar stond ik zelf ook bij met de kop met een wit pen aan. Hè. Toen zijn we tegenaan gegaan, hè. Dat snapte wel. Hè. Dus ik heb zo veel mogelijk mensen laten weten dat die verkiezing aan de gang was. Hè. Want onze omroep in Gool, die heeft er ook aandacht aan besteed. Smondagsmergens zei ik naar Joop Natrop geweest. En die heeft het ook verteld, zeg maar. En sindsdien gewoon elke maandag ook laten horen. Maar je hebt daar, vooral in de Meierij en in Oost-Brabant, ja, die laat echt heel veel dialect horen natuurlijk. Tot zelfs over de grens toe. Johan, hè? Over de grens toe, hè? Zitten ze daar. Hè? In Reuzel over de grens, hè? Radio de Niegel. Afijn, uiteindelijk is je op de tweede plek terechtgekomen. We hebben er tegenaan gegaan. Hoe kunnen we daarna netjes zeggen? We hebben er tegenaan gegaan, hè? Ja. Hé, daar redden we. Oh. Hé, hey. Kom maar. Kom maar jongen, hé. Hey. Kom maar. Als het zondagmorgen is, de lucht helder en fris, dan is het leven mooi, stond de melker bij zijn kooi. Hij kijkt dan naar de lucht, was een duif zit op de vlucht, en dan roept hij heel spontaan, kijk, daar komt ie aan. Daar komt mijn wit pen aan, daar komt mijn wit pen aan. En zie de gij dat bisje mee zijn vleugels slaan. Daar komt mijn wit pen aan, daar komt mijn wit pen aan. En zie de gij dat bisje mee zijn vleugels slaan. Hey! En is het concours voorbij, heet je de pest in of is hij blij? Dan gaat je vlug van deur naar de klesmees de constateur. En heet je hem door dan staan en zijn klukske afgeslaan. Ja, dan begint de pret bij Doriske aanbuf. En dan hebben ze dorst. Daar komt mijn wit pen aan, daar komt mijn wit pen aan. En zie de gij de bisje mee zijn vleugels slaan. Daar komt mijn wit pen aan, wees je vroeg de wit pen aan. En zie de gij de bisje mee zijn vleugels slaan. En is het concours ten eind en de uitslag wordt bekend, dan vliegen ze op de lijsten los als een hoon op een knoezelbos. En de eerste roept vol lol en doet ze nog maar eens vol. Ik vind het hier kolossal, ik draai een speciaal. Daar komt mijn wit pen aan, daar komt mijn wit pen aan. En zie de gij dat bisje mee zijn vleugels slaan. Daar komt mijn wit pen aan, daar komt mijn wit pen aan. En zie de gij dat bisje mee zijn vleugels slaan. Misschien gelooft het niet, maar om een uur of drie, dan wordt het vervuilend kruis, want als het goed is, gaan ze naar huis. Een voorgaan als het kan, nog even langs de Sam. Maar dan moeten ze naar de vrouw en dan begint het gemauw. Daar komt mijn wit pen aan, daar komt mijn wit pen aan. En zie de gij dat bisje mee zijn vleugels slaan. Daar komt mijn wit pen aan, bisje vroeg. En zie de gij dat bisje mee zijn vleugels slaan. Maar als het dan avond wordt, gedaan is mee de sport, gedaan is dan de pret, nou dat huimelt hij in zijn bed. Zijn vrouw zegt dan heel nog, nou je hebt het weer begooid in Henneke, zei ze. Maar hij ligt dan op list de mouwen in zijn nicht. Ja, maar die kwam zo, hè. Het was zo gezellig, hè. En buurten dat ze moesten, hè. Ik kon niet wegkomen, hè. Zo is het toch, als het gezellig is in Johan dan. Oh, dat is net of een bisonkit op die krukken zit, hè. Dat komt er niet van Afrika aan, hè. Kom maar, hé. Hey. Kom maar, wit pennetje. Kom maar.
Hier gaat die goede nog hebben trouwens, als je zo rondkijkt, hè. Ja. Ik heb een wit pennetje hierbij mee. Heel weinig slagpennen, maar die zetten maar een zwarte pet op. Met die lapen. Ah, blinkt dus op je camera, hè. Echt waar, hè. Hey. Toegift, want er was nog een zesde coupletje. Maar het singeltje was te klein, hij was er net buiten gekukeld, hè, volgens Ad Kramer. Hè. Dus, en heet die... Als er weer drie gesignaleerd, laat ik in het...